Die is ook jarenlang trainer geweest bij ACV. Hoeveel geld bij Oranje Nassau heb je minder te besteden? 100%. Oh, dat is veel. Ja, nou, ik wil ook wel even op dit thema doorfietsen, om het zo maar even te zeggen. Gerry heeft het over de top van de hoofdklasse, maar ik denk ook als je kijkt naar het rechterrijtje van de hoofdklasse, wil je absoluut structureel in de hoofdklasse meespelen, dan zul je wel moeten zorgen dat je je zaken wat dat betreft ook goed op orde hebt. Want je moet er altijd denken aan een uitspraak van een trainer die zei van wil je als vereniging niet betalen in de hoofdklasse, dan moet je TZT toch genoegen nemen met degradatie. En als ik naar sommige ploegen kijk in de hoofdklasse, waar ex-betaald voetbaljongens in lopen die nog niet eens de beste zijn, dan denk ik van ja, goed, die kunnen misschien beter betaald voetbal gaan spelen. En het verschil is daardoor vanuit het perspectief van Oranje Nassau gezien soms heel erg groot. En dat zie je misschien ook wel terug in deze wedstrijd, als je het hebt over de spelers die je hebt als vereniging, die je aan kunt binden. Als je dat kunt vertalen in middelen en gerelateerd aan ervaren spelers, dan is mijn groep zeer onervaren. Van Oranje Nassau die kan en die wil heel weinig aan vergoedingen doen. En dat is op zich is ook een formule. Wij werken puur met jonge talentvolle spelers. Maar goed, in zo'n wedstrijd zie je dan toch dat de ervaring van het jarenlang betaald voetbal of hoofdklasse spelen, ja, dat verschil dan uitgedrukt wordt in 0-5. En optisch lijkt het dan dat Oranje Nassau behoorlijk meestrijdt en dat er ook wel sympathie voor is. Maar op de beslissende momenten komt de ervaring en de kwaliteit dan toch wel naar voren. En dat is vandaag ook wel gebleken. ACV zet 6, 7, 8, 9 keer kwalitatief goed aan. En die verzilveren kansen in situaties. En wij niet. Wij moeten er keihard voor werken om überhaupt aan het scoren toe te komen.